Mogen ik weer amuseren. De wagenboers die zijn al maandje bezig. Die moeten die wagens afboeren. De kapellen die zijn aan het oefenen. Die moeten de hoenpapa de wereld inblazen. En de prinsen, die hebben ze allemaal gevraagd. Die moeten uitgeroepen worden. Oftewel, Leef Limburg! In het bronsgroen eikenhout is ieder jaar een feest. Het is al lang bekroond met goud. Het is de roste, het allerhoogste, waar het geurt op is een echt. Het het je vaste lovend en het is dus alles weg. Serpentines vliegen hier 3 dagen door de loop. Het mengt zich met muziek, daarvan hebben we veel genoeg. Doe wie een shirtje gekkigheid en een flinke handelspas. Een klodderbondje kleuren, een portie joeks en snabbig pas. Die hendjes in de lucht, die hendjes, kom! Rollen, die hendjes, we gaan allemaal zingen en klappen. Denk die hendjes.